Ga je nou een snipper draaien of? Vorstelet. Vorstelet? Ja. Ik werk bij een schoonmaakbedrijf als glazen wassen. Ja. Dus ik vorstelet. Ja. Ik moet vanmiddag wel een paar uurtjes werken en dan krijg ik binnenwerk om 4 uur. Dus ik denk, nou ja, ik kijk eerst even mijn vader even schaatsen. De mensen die winnen 9 uur al bij de eerste posten. Dus die zijn jou wat zien vertrokken. In Dokkum hebben wij 300 kaarten en die zijn nu haast op. Nou al? Ja, dat is het rent als een trein. Het is prachtig mooi ijs. Het is heel mooi waar om te rijden. Ze hebben even lekker in de wind. Dus het is echt even lekker riederswaar waar alles even in zit. Hoeveel kilometer zal het worden? 50 is de bedoeling. 50? Ja. En een goede varie, het meisje ook al omhalen? Inderdaad, ja. Ja, dan werd we het rijden kennen, hè. Dus er stuurt wat meer wien als de laatste dagen, maar goede training. Ja, dank hoor. Nou, we zijn tegen de wind begonnen. Dat is niet verstandig. Nee? Nee. De rug die protesteert een beetje. Maar we moeten het even volhouden. Dus, Ja, want het is een flinke wind, hè? ja, ik geloof dat dit maar een klein briesje is. Maar ik vind het een flinke bries. Ja, maar dan de terugweg heeft u voor de wind gaat het heel snel. Ik hoop het, gaan we zo mee blijven. Ja, Dus, waar komt u vandaan? Bussum. Maar daar ligt toch ook ijs? Ja, maar hier is het mooier. Nou al aan een chocolademorgen? Ja, dat maakt al even, hè. Die door het restaurant. Hoeveel kilometer hebben we niet in? Die gaan nou, dan kom ik rijden dagen. Dat is een heel iets eindje van de wind. Dat ben ik mij ook niet, maar wie door het restaurant, je gaat de hele dag gemonteerd. Dus ja, restaurant.